opromje. Tomke boort het met de blokjes. Op een vlier had er een heel grut hoes bouwd. Met echte morren en een door erin. Maar is de sjen, Romke? Zo'n grut hoes had ik maken. Er kan wel 100 mensen in. Ja, wat een grut hoes. Pas ik er ook wel in, Tomke? Nee, Romke. De kist net rodden door. De beste grut. Oh, ik vind er niet aan. Nou wordt het alleen maar met die stomme blokjes. En ik moet net mooi van. Aast wordt ik wel weer met die, maar ik wil nou met de blokjes. Ik zet mijn beesten erin. Mijn skipjes. Mijn hinders. Kei. Oh, en de popjes van de Lego. Nou, het is net eerlijk. Die plastic beestjes bij de wol in en ik net. Romke zit me wat met Tomke te sjen. Hij wil zo graag meidwaan. En als Tomke even te pisjen is... Ik pas de wol in. Tomke zei me wat. Ik stap gewoon naar de morgen. Zo. Eerst mijn ene voorpoort. Nou de oren. Nou een achterpoort. En dan de laatste. Jippie! Ik ben in het huis. Ik pas de wol in. Als Tomke weer de kamer inkomt, roept er... Oh, Romke! Wat dost in mijn blokkenhoes? Romke wordt kjel. Hij maakt een sprongje, Oh, nee! valt op zijn kont en dan rommelen, bommelen, bom, het hele blokkenhoes valt om. De woorden weer stikken. De blokjes rollen over de vlier. Ah, Romke! Daar is mijn hele mooie hoes vernield. Wat bist toch een stomme hoen? Tomke is zo leuk. Hij pakt een blokje van de groen en hij smiet het naar Romke. Zo! En Romke springt gauw aan de kant. Sleepy, lekker meisjes, ben lekker toiletrijtje. Oh nee, pas maar op! Nou wel! Tomke pakt weer een blokje en gooit het naar Romke toe. Wem is? Sleepy. Romke laat het hem uit. Lebbes. Ik pak een half vol blokjes en dan rijd ik die wol. Maar wat doet die toeke Romke? Hij kroept gauw achter de stoel. En de blokjes kletteren op een vlier. Ah! Dat jet Cornelia. Wat bad jij? Tomke koost om mij de blokken? Ja, maar dat wil ik net leien. Ze makkers de boer je steken. Maar Romke, die had mijn hele mooie hoes vernield. Oh, dat is net zo aardig van daar, Romke. Nou, verstraf maar er de helpen om blokken op te rommien. En dat ik ze weer omkom, moet er alle blokken weer netjes in de dozen zitten. Cornelia giet weer aan het werk. Tomke en Romke zitten elkaar aan te sjen. Blech. Oprom je. Niet on. Nee, stom. Ik doe liever een spultje. Ik weet wel wat leuks. Doe maar de blokken verstop je en dan maak ik ze weer op ziekje. Ja. Ja, dat is mooi betoogd. Dat doen we. Ja. Ik weet hele mooie plakjes. Romke mij net sjen. Romke kroept in een hoekje. Hij doet de poortjes voor de egen. Tomke krijgt de blokjes en verstopt ze in de kamer. En in de slaapkamer op hele mooie plakjes. Romke kan de blokjes lekker nooit vinden, sa. Nou nog één achter het gordijn. En één op de televisie. Ja, klaar, Romke. De meis nou ziekje. Oh, nou, ik ga ze samen hier. Ik heb een hele beste speurnoos. Even ziekje. Ja, daar loopt hij achter het gordijn. En achter het kussen op een bank en in een fruitschaal en op de televisie laat ik niet in. Just nou wel dat ik ze samen heb, Tomke. Ja. Romke smiet de blokjes die te voen had in de dozen. Maar dan roept Cornelia... Binnen je kleer mij opraden, Romke en Tomke. Je moet op bed. Tomke en Romke sjoggen elkaar even aan. Dan scoot Tomke de blokkendozen gauw in de kast. Hij doet de deur dicht en roept waarom... Ja, Cornelia, we alles opraden.
Cornelia komt de kamer in. Ze sjut even om haar hinnen. Flink. Alle blokjes binnenvoort. Alles is netjes. Dat hij hem gauw dien. Ik zal de pyjama uit de kast heljen. Cornelia krijgt de pyjama uit de laad. Maar wat roegelt het eruit? Een blokje. Hoe komt dat blokje in het laad? Cornelia sjut Romke en Tomke aan. Maar die sissen niet. Cornelia pakt de toskeboassel en de beker. Hè? Hier zitten hekblokjes in. En onder het bed lezen blokjes. Hoe kan dat nou? Je meent die blokjes toch oprijden? Ja, Cornelia, waar is ik oprijden? Echt weer. Cornelia begreep er niet meer van. Hè? Overal vindt ze blokjes. In de soekenpot, in de theepot, in de kastjes. Hoe kan dit nou? Romke kan hem net langer stilhouden. Dat is Tomke die. Tomke, wat stoot die blokjes overal aan? Nou, we dienen een spultje, verstoppen en Romke mas de blokjes opziekje. Ja, maar dit kan het, ja. De blokjes jaren in de dozen. Hoors we ze wij. Je moet er gauw alle blokjes opzieken. Oké, Cornelia. Maar Tomke moet me wel helpen. Tomke helpt de dozen weer uit de kast. Romke speurt alle blokjes op. Al gauw is de dozen vol. Ik kan goed spelen, Tomke. Ja, en ik kan goed verstopje, hè Romke? Ja, je bent geweldig. Maar nou moet je hem sliepen. Kun je hem dat echt goed? Ja, supergoed. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut.